Met het Venetiaans rood schets ik met het kleine ronde penseel over het profiel van het portret van het meisje. Met het varkensharenperceel wrijf ik de Venetiaans rode olieverf, die ik heb verdund tot een aquarelachtige dikte, over de gezichtscontouren. Daarmee maak ik de overgangen iets diffuser, minder scherp. En tegelijk schilder ik dus nu de schaduwtinten en de donkere tinten met deze verf. Op de plekken waar het nodig is. Dit was de perceelschets, deel 3 uit de serie Oude Meester Schildertechniek. Wil je weten hoe ik het portret van het meisje heb gemaakt? Kijk dan op mijn site in het artikel de perceelschets uit de serie Oude Meester Schildertechniek. In de volgende schilderles, deel 4, ga ik beginnen met het doodverven. Een onderschildering in toon.